Sydney van Hooydonk, welkom terug. Nog een jaar, hoe voelt dat? Heel goed. Heeft aardig lang geduurd, maar ja, niet minder blij om. En ja, dit is uiteindelijk wat ik wilde en ik ben heel blij dat ik er nog een jaar ben. Ja, want waarom wilde jij terug naar Heerenveen? Nou, gewoon om zoveel redenen. Om allereerst te voetballen. Ja, ik wist wat ik had hier. Ik had enorm naar mijn zin. Teamgenoten, staf, iedereen eigenlijk in de club, supporters. Het was gewoon een soort warm bad voor mij. En ja, daar verlangde ik gewoon weer naar om in deze vertrouwde omgeving een jaar te knallen. Ja! Ja, hoe gaat het dan zo de afgelopen weken? Die transfer die zit er dan aan te komen. Wel niet. Veel contact met mensen hier? Ja, sowieso. Ja, heel veel met de club ook. En ja, het ging echt op en neer. En ik had altijd wel het gevoel dat het goed zou komen, maar ja, het kostte heel veel tijd en uiteindelijk we hebben ook geprobeerd te pushen en Bologna wil nog wachten, maar uiteindelijk sta ik nu hier. Zijn er jongens met wie je extra contact hebt gehad? Misschien Tom Haaien, Amin Sar of Joost? Ja, sowieso Joost. Amin heb ik heel veel contact mee gehad. Die vroeg elke dag of ik al kwam. En Tom sowieso, ja, met die jongens heb ik altijd contact en met die jongens praat je dan en die vragen van hoe het zit. Ja, eigenlijk wel meerdere jongens hoor. Die waren Sven, Siep, Arjen, ja, zoveel. Het was gewoon veel vrienden in het team, dus ja, dan is logisch dat die dan... Je hebt contact met ze, dus dan vragen ze van wanneer kom je. Ja, ik kom naar jou. Ik heb speciaal voor jou schrijven gehouden. Afgelopen seizoen, de tweede seizoenshelft natuurlijk ontzettend mooi afgesloten. De play-offs behaald, helaas net geen Europees voetbal kunnen behalen. Hoe kijk je dit seizoen naar Heerenveen? Wat zijn jouw ambities met het team? Nou, ik denk dat het team is grotendeels intact. Een paar jongens die natuurlijk weg zijn gegaan. Maar ik denk dat de as wel redelijk staat. Een paar nieuwe jongens erbij. Ja, ik denk dat er misschien nog 1-2 jongens erbij zullen komen. Ik weet het niet. Maar ik denk dat we gewoon door kunnen bouwen waar we vorig seizoen zijn geëindigd. Nu met nieuwe trainers die hun eigen stukje er weer aan toe zullen voegen. En ja, ik heb heel veel vertrouwen in. Ik denk dat er een hele goede basis staat van de afgelopen twee seizoenen zelf. En ja, dat gewoon de weg omhoog voor Heerenveen nu is ingezet. Hoe is het met jouw basis? Je hebt natuurlijk de voorbereiding gehad in Bologna. Ben je fit? Ja, ik ben gewoon fit. Ik heb heel de voorbereiding gedaan. Het enige is dat we niet zoveel voor wedstrijden hebben gespeeld. 1 wedstrijdje heb ik laten schieten omdat ik toen een pijntje had. Ik kan gewoon trainen. En ik hoop spelen tegen Excelsior aankomend weekend. Ja, dan minuten maken, kijken hoe lang dat erin zit en dan dat ik klaar ben voor Sparta. Maar daar heb ik al gewoon vertrouwen in dat wel sowieso gaat lukken. Die datum tegen Sparta, die staat al omcirkeld in jouw agenda om te halen? Ja, nee, sowieso. Maar die ga ik ook gewoon halen. En de eerste competitie is, daar wil je gewoon klaar voor zijn.